mensen, surprise! Dit is niet de derde, maar van eerste keer ook de laatste Portugal vlog. Ik weet dat er normaal nog 2 ging komen, maar ik wou er zo rap mogelijk vanaf zijn, want ik heb mooie herinneringen aan die reis, maar ook heel slechte. En dus ik wou daar dus niet te veel aan terugdenken. Ik wou het allemaal achter mij laten en dus vandaar dat jullie nu naar de laatste vlog kijken. En dat zijn gewoon nog enkele sfeerbeelden van de derde en de laatste dag. En mijn shoplog. Veel plezier en als je nog vragen en info en zo nodig hebt, bekijk de vorige vlogs of vraag het mij. Goed? Oké. Oké, wij hebben dus een scooter gehuurd. En ja, we zijn net aangekomen. Onze scooter staat hier na een half uur sukkel geparkeerd. En als grootste sukkel dat ik ben, heb ik natuurlijk tegen de uitlaatgasdingen moeten staan. Ik weet niet of je dat kunt zien, maar ik ben alweer mooi verbrand. Ja. We zijn dus aangekomen in Belém. Veel van jullie hadden ook gezegd dat we naar hier moesten komen voor die toren. Voor die pastijtjes of wat dat ook is. En dus was die weer allemaal water. Daar een heel mooie brug. Kan ik erin zoomen? Wow, you're too close, buddy. Ik zou zo hard flippen als ik daar was. Mensen, ik weet niet of je dat kent, zo die Napolitani ijsjes. Dat zijn zo ijsjes, zo rood, wit, bruin en wel mensen. Ik ben zo'n ijsje. De man van de scooter raadde ons nog aan om zonnebrand aan te doen, want je kan nog rap verbranden op de scooter, maar ja, ik ben koppig. Tug life! We zijn nu net naar het hotel geweest, gaan omkleden en zoals je ziet, mijn zonnebril staat helemaal in mijn gezicht. Ik ben dus zo lelijk verbrand en ik moet nu zo rondlopen. Met honger en dus vandaag gaan we alle 2 random zin in spaghetti. Dus het zal spaghetti worden. Ik denk dat we hier gaan eten. Het ziet er gezellig uit. Ik heb gerilde kip besteld met typische Portugese patatjes. En Melvin heeft spaghetti besteld om safe te spelen. En mensen, het is dus al 2 keren dat we ergens gaan eten. Dat mijn eten fucking groot is. En dat Melvin echt zo lekker de kindermenu krijgt. Niet eens, het is zelfs te weinig voor een kind. Dus vandaag hopen we dat Melvin veel heeft en dat ik weinig heb. Want Melvin mag dan altijd nog een beetje bij mij helpen al 2 dagen. Dus let's go. Ik wil niet weten hoeveel keer dat er daar al eten op die straat heeft gelegen omdat ze struikel. Oké, mensen, ik denk dat we eindelijk blij mogen zijn van eindelijk heeft Melvin een keer meer dan ik. Dus het is kip op de barbecue met zo typisch Portugese patatjes en Melvin heeft spaghetti. Oeh, die ziet er wel goed uit. Dus we gaan eindelijk eten. Met 40 minuten moeten wachten op het eten. Mensen, let's be real. Wat hebben we gegeten? Spaghetti met wijn en kak en houtskool. We hebben echt 40 minuten moeten wachten en die kip. Yo. Kip is verbrand als fuck en die spaghetti smaakt echt naar kots, man. Het is echt wacht niet waard aan die tafel achter ons. Die mevrouw moest zo'n uur wachten. Ze komt toen maar eten, ze doet dat bord zo. Nee! Liefste mensen, als je naar Portugal komt... Je wordt trouwens nooit een gezellige plaats. Ja, ik kan u wel zeggen. Als je komt met iemand dat je haat, stuurt die persoon alsjeblieft naar hier. Dit moet je aanraden. Als je iemand haat, stuur ze naar hier. En zeg dat ze barbecue kip bestel. Of pasta met kots. Goedemorgen lieve mensjes en stoute mensjes. Het is onze laatste dag. Je ziet het aan mijn gezicht, ik ben heel sad. Oké, onze laatste middagmaal in Portugal. Shout-out naar Culties, thanks for saving my life. Oké, we zijn hier naar een fucking duur, maar wel healthy shit dingetje geweest. En ik heb dus een sapje gepakt waarvan ik al superveel gedronken heb. En dat is zo multivitamine shit. Yoghurtje en hier een fruitsalade met yoghurt. Dat allemaal voor €9,95 €. En Melvin is een beetje boos van even een beleg broodje pakt. Hij heeft €6,20 betaald.
Oh my god, please, yes, please. Nee, niet jij, die mus. Jou moeten we niet hebben, stomme duif. Oké, dus we zijn nu in die sardientjeswinkel dat ik heb gezegd. Ik weet niet of jullie dat kunnen zien, maar overal staan er dus verschillende jaartallen op. Wat is de bedoeling dus? Het is dus de bedoeling dat jij dus je geboortejaar neemt. Dus bij mij is dat dus 1996 en ik ga je tonen wat dat er daar dan nog extra op staat. Er staat op wat dat er gebeurd is in dat jaar en wie dat er nog geboren is. Dus in mijn jaar is het schaap Dolly geboren, dus dat gekloond schaap, wat dat wel speciaal is. Dus ik heb dat dus mee als souvenirtje voor mama, omdat mama graag sardientjes eet. En Paul Walker en Pharrell Williams zijn geboren in dat jaar, dus dat is wel speciaal. En het eerste ruimtestation is gelanceerd in de US, dus dat is wel speciaal. Ik hoop dat ze dat blikje houdt en mensen, het is dus een heel mooie winkel. Je hebt dus alle jaartallen, dat is heel mooi gepresenteerd ook. Mensen, in België kan hier zoveel van leren. €1,49 voor 9 chicken nuggets en een sausje. Wat weet jij over eurodeals? 9 nuggets van €1,49, ik ga hier wonen of zo. En we zitten op het vliegtuig met heel veel geluk gehad. Want ik dacht, ons vliegtuig is om 8:55. Dus we zitten op de bus te wachten. Zo van chill, we zijn zo nog iets vroeger. En ineens kijk ik op papiertje en het is 7:55. Dus ik heb echt gewoon heel de bus zitten volkakken van de stress. Maar oké. Dus we zijn nu weer onderweg naar België. We zijn terug in dat lelijk baksteenland. En ja, ik ben weer thuis. Ik vond het een heel leuke reis. Ik weet niet tot hoe ver dat ik ging normaal eens doen met voiceovers. Als ik dat niet gedaan heb, wil ik jullie gewoon zeggen. Het meest typische aan Portugal zijn sardientjes, die pastijtjes, mensen die struikelen, bergen. Ja, als je erbij wil horen, moet je gewoon struikelen. Dingen die je zeker moet gedaan hebben als je naar Portugal gaat, zijn struikelen en zo'n pastijtjes eten. Dat is eigenlijk echt wel het belangrijkste. En mensen, kan je nog iets zeggen? Huur een scooter. Waar dat je ook gaat, dat is echt het beste dat je kunt doen. Ik zweer het, dat heeft onze reis zoveel mooier gemaakt. Wij hebben 2 dagen intensief op de bergen gewandeld. En dan 2 dagen ook geluizakt met de scooter. Maar we hebben letterlijk heel de stad gezien. Dat was zo leuk GTA. Dat was gewoon van, oké, hier kom. Ga ik naar links, ga ik naar rechts. Je kon letterlijk niet verdwalen, want je kwam altijd terug op hetzelfde punt uit. En dat is het leuke. Like. Je zit ook niet met stress van, moet mijn trein halen, moet morgen gaan werken. Nee, gewoon op het gemakske. En alles is goed gekomen. Kijk, het was mijn eerste keer op het vliegtuig. Ik vond het ook echt fantastisch. Het was geen big deal of zo. Maar hoe verbrand. Dus van die scooter, als je erop gaat, zonnecrème, lange mouw, lange broek. En je zit safe. Oké, ik ben terug op deze stoel. Lang geleden dat ik hier nog op deze plaats een video heb opgenomen. Oh my god, look. Ik zit hier voor mijn shoplog. Ik ging het in chronologische volgorde doen, maar ik heb geen zin. Het zit ook niet allemaal meer in de juiste zaken. Ik heb mijn best gedaan voor de ticketjes te zoeken. Ik denk dat ik alles heb, ben ik niet zeker. Ik ga gewoon beginnen met hetgeen dat ik aan heb. Look, I got this new t-shirt. Ik zag deze t-shirt liggen. Het is niet speciaal souvenir of zo, maar ik wou hem per se meedoen. Ik ga hem eventjes tonen aan jullie. Dus het is gewoon simpel het logo, maar ik vond de tekening wel mooi. Like. En het is, ik weet niet of je dat kunt zien, zo in die stof. Je kunt dat zo verwrijven, zo. Hoeveel heb ik daarvoor betaald? Ik ga ticketjes doen. Ik heb het zakje van de G-Star wel gehouden. Daarom dat ik dus nooit shoploss doe. Ik ben heel slecht om dat voor te bereiden. Oké, ik heb er dus €35 voor betaald. Dat viel echt wel mee. Like. Next up heb ik een jasje gekocht in de Bershka. Dus dat is dit jasje. Allee, ik vind het wel deftig. Like op zo'n zwarte geklede broek met een topje en zo. Gaat echt wel mooi zijn. €29,99. Dat klonk heel West-Vlaams. Welke bril heb ik nog allemaal gekocht? Oh ja, Jan Woeiman. Als je kijkt, ik weet, hij gaat enorm jaloers zijn. Hij gaat mij misschien vermoorden. Jullie weten ook al dat ik van mopshondjes hou, want ik heb fantastische kijkers en die zijn mij deze hier komen brengen. De Maurice. Kijk, die is toch zalig. Dat is Maurice. Ik heb dat gekregen. Shout-out naar de kijkers die mij hem gegeven hebben. Oké, maar die heb ik dus niet in Portugal gekocht. Die heb ik gekregen van mijn kijkers en dan heb ik van mama dit hoesje gekregen. Dat hoesje komt van de nieuwe look trouwens, dat je het wel weet. Dat is zo een side story. Zo weten jullie waarom dat ik het volgende element gekocht heb. Element, lol. Ik heb in de Flying Tiger dit gevonden. Dat heeft oortjes. Ah ja, het komt daar dus stuff in. Maar ik vond het zakje zo leuk, kon het niet laten liggen. Dat kost €4, maar dat was wel waard. Dit is echt live, hè mensen. Dat kost maar €3. En daarmee kan ik dus met gemak live op Instagram gaan. Besef. Je kunt daarmee sporten, want het is heel zwaar voor dat open te doen. Dus, wat doet dat? Je hangt dat ergens aan. Ik ga nu bijvoorbeeld tonen. Dan pakt je je phone. En voilà. Je gsm hangt daar aan. Super handig. Dus ik kan massas makkelijk zo op Instagram live gaan gewoon. Ik moet dat niet vasthouden. En dan ga nooit meer zo de comment krijgen van... Uw vinger zit op de microfoon. Dus ja, dat is de beste €3 van mijn leven. Dit dingetje dus. Ik was in een souvenirwinkel voor een t-shirt voor mijn broer te kopen. Ik ga dat straks tonen. En daar hadden ze voor €2,50 heel leuke armbandjes en ik heb deze gekocht. Oh ja,
dan een winkel daar. Maar ja, jullie hebben de vlog waarschijnlijk al gezien. Dus moet niet eens meer die grapjes vertellen. Anyway, die winkel noemde Allee Hop. Dus ik dacht, allee hop, ik ga daar iets kopen. Deze. En in die winkel zag ik dus iets liggen. En ik dacht van, wauw, dat moet ik hebben. En dus ik zei tegen die mevrouw van, ja, hoeveel is het? En zij zo, ja, normaal is het 9 euro, maar heb jij al iets gekocht? En ik zo, ja, ik ga dit kopen. En zij zo, oh ja, maar dan heb je korting en mag je het kopen voor 5 euro. Dus besef, voor 8 euro heb ik dus die waaier gekocht en dit zalige dingetje. Dat ziet er heel raar uit. Het heeft dus 2 kanten. Zo'n kant met zo'n dingetjes. En dus een kant met wieletjes. Dus je stikt er je poot in. Dat is dus een massageding, zoals velen van jullie misschien al weten. En weet je wel, fuck, ik ben verbrand, idioot. Je kunt dat dingetje ook omdraaien. En dan heb je hier iets voor te scrubben in de douche. Dus een scrubhandje. Maar met dat ik zo verbrand ben, denk ik niet dat ik dat ga doen. Ik heb dan in een souvenirwinkel voor mijn broer, want hij is zo fan van Cristiano Ronaldo, een t-shirt meegedaan. Het is wel niet van zijn favoriete ploeg, maar het is van Ronaldo. En het is namaak as fuck. Maar dat kan mij echt totaal niet schelen. Mijn broer ziet dat toch niet. En dus omdat dat namaak is. En omdat ik daar zo'n toeristenwinkel heb gekocht. Ik heb daar maar 10 euro voor betaald. Maar dus ja, mijn broer gaat heel blij zijn daarmee. Ik heb in de Kiko voor 11,95 euro highlighter gekocht van de nieuwe Summer 2.0 collectie. Ik weet niet als dat nieuw is. Anyway, dat boeit me eigenlijk ook niet als dat nieuw of oud is. Maar het was zo mooi gepresenteerd. Het is dus kleur plushy roze. Kijk, dat is toch mooi. Die is wel nog redelijk donker. Maar als ze die dan opensmeert. Kijk, die is echt wel mooi. Ik vind hem mooi, maar ik vind hem zijn geld wel niet waard. Ik ga wel altijd eerlijk blijven. Maar het is nog altijd geen miskoop van het is een mooi flesje. Dat heeft in mijn valies gezeten. Nee, besef op de airport doe dat ze gewoon in mijn valies. Dat is dus een beetje gekruimeld. Dus dat zijn de pastijtjes voor mijn family. Voor zo'n doosje heb ik dus 6 euro betaald. Het zitten er 6 in. Dus ça va, hè. Wij liepen dus aan het water en we hebben daar zo sangria gedronken en zo'n random kraam. Maar snap je, dat was een marktkraam. En daarmee dat ik al 1000 zonnebrillen heb, dacht ik van, hé, waarom koop ik niet nog een zonnebril? Dus ik heb deze zonnebril daar gekocht. Ik heb daar 15 euro voor betaald. Ik weet dat ik hem op AliExpress kan vinden voor 2 euro. Maar hey, je zit op reis. Je moet geld uitgeven. Sardientjes. Souvenirtje voor mama. Dat kost 5 euro zo'n blikje. Dus ik hoop dat ze lekker vindt. Dat was dan mijn shoplog. Dankjewel. En ja, dat was het. Ja, oké, dat waren dus mijn Portugal vlogs. Ik weet, het zijn er maar 3 in plaats van 4, maar ik heb het al gezegd. Ik wou echt dat dat achter de rug was. Ik heb dus normaal gezien in mijn vlogs veel meer verteld, meer info over de dingen waar we naartoe geweest zijn en zo. Maar ik heb dat er al uitgeknipt. Ik zeg, ik ga het gewoon kort maken. Het is dan klaar. Moet er dan niet meer aan terugdenken. Want zoals ik zei, ik heb goede en slechte herinneringen aan die reis. Ik wil jullie nog één keer zeggen, ik heb dat in het begin van de eerste vlog ook gezegd. Geloof niet alles dat je ziet. Dat ziet er nu echt wel goals uit die reis, maar je moet weten dat ik ook echt verschrikkelijke momenten heb gehad. En mijn volgende reis weet ik dat ik helemaal alleen ga gaan. Hebben jullie nog vragen of zo, mag je die natuurlijk ook altijd stellen. Over dingen dat je in de vlog hebt te zien dat je meer uitleg wilt. Ik zal wel uitleg geven. En als jullie willen, dan kan er gewoon een keer zo een video maken over wat ik effectief vond van de reis. En wat ik zeker zou aanraden en niet zou aanraden, mag je dat ook zeggen. Dan kan ik dat nog altijd maken. En dan heb je toch al de uitleg dat je verdient. Anyway, dankjewel voor het kijken naar de vlogs. Ik ben blij dat ze erop staan. Vanaf nu zijn het weer mijn goede video's. De oude bol gaat terugkomen. Ik weet dat die vlogs minder goed waren. Ik ga daar echt niet over liegen. Ik weet dat echt zelf ook wel. Ah ja, dat was het dus. Ik zou zeggen, volg mij zeker op alle sociale media. Ik zal wel nog foto's van Portugal online zetten. Sowieso. Alle links staan hieronder. En ik ga het gewoon laten. Allee, totdat ik er weer zie. Met of zonder, met of zonder verbrande plekken zeker. Doei! Never ever meet another cracker so frosty.